Hallo allemaal, welkom bij een gloednieuwe aflevering van What's Up. Mijn naam is Cheryl van Heer en ik ben er weer om aan jullie te vertellen wat is up. Nou, we zijn inmiddels in de tweede week van november en het is dus de één voor de laatste maand van dit jaar. Eigenlijk kan je zeggen dat het jaar al bijna voorbij is. Want ja, deze maand is een beetje voorbereiding op de feestmaand. Weet je, iedereen begint al een beetje in de stemming te komen. Straks hebben we nog Srevidensi en het is eigenlijk gewoon Christmas all the way. Vandaag zag ik op een story van iemand dat die persoon zijn Halloween, versiering heeft weggehaald en zijn kerstversiering al heeft gezet. Dus ik zei van, wow, je bent echt vroeg. En die persoon zei, ja, Christmas is live. Dus iedereen begint al helemaal in de stemming te komen. Maar ik denk bij mezelf, we hebben nog eerst een ander leuk feest dat we moeten vieren. Want straks is het 25 november. En voor de mensen die hebben opgelet, voor de mensen die trouw naar WhatsApp kijken of trouw naar WhatsApp live kijken. Deze maand is de laatste donderdag van de maand, 25 november. Dus je kan je al helemaal voorstellen dat we feest gaan vieren. Je kan je helemaal voorstellen wat voor gezelligheid het gaat worden. Dus begin alvast in je kalender te plaatsen dat we op 25 november onze WhatsApp live gewoon extra spannend gemaakt. Het gaat gewoon leuk zijn. Het gaat gewoon fantastisch zijn. Blijf WhatsApp volgen, want ik kan niet wachten op die dag. Nou, in deze aflevering van WhatsApp hebben we dus natuurlijk weer een aantal leuke dingen. We gaan je vertellen waar je lekker eten kan halen in deze week, of tenminste dit weekend. En ja, vandaag is een vrijdag, maar morgen het weekend, de volgende week, de rest van het jaar, kan jij dus lekkere roti gaan halen. En wil je weten waar je de lekkerste roti kan halen in Suriname? Nou, dan moet je gewoon afgestemd blijven op deze nieuwe aflevering van WhatsApp. Saks Events, Hoek Mozartstraat, Ferrystraat 84. When looking for a computer for you, with so many different types and prices, the experience can be a bit tricky. It's just a matter of going to the right place. With over 20 years of experience serving our local community, providing you guys with the latest high-quality computers and accessories, at Computronics, you'll discover the difference. Whether it's for your personal use or your large company, Computronics provides you with the largest selection of brand new products. Our friendly and professional staff are excited to answer any questions you may have. And we also offer maintenance and repair services. And did we mention our full online showroom? So check us out online at www.computronics.sr or visit us at our north or south locations. Computronics, discover the difference. Uw huis behoort lekker te ruiken. Uw kantoor hoeft geen stressvolle omgeving te zijn. Programmeer uw eigen tijden met meer dan 40 geuren met de nieuwe parfummachine van Matrax. Maak vandaag nog contact met ons en geef uw omgeving zijn eigen unieke parfum. Wagwan Suriname, is je boy MC Fury in the building en ik sta hier met El Kassava. Oké, okay, Tide Wotaki over een belangrijk project voor Papira Land. Ja, lekker, dus maar we staan bij Kuba. Samen met
King Yagri. Maar die deed niet naar Biggie Mansa Review zelf. Vertel een beetje over jezelf. Nou, mijn naam is Leffy El Kassava. Sommige mensen kennen me als Leffy en anderen als El Kassava. En ik ben een producer. Geproduceerd voor heel veel mensen, waaronder King Yagri, Chief, Henky T, Latifa, al dat soort mensen. Dus ik ben even in su voor, om iets terug te geven. Iets terug te geven, stel ja. Gides maar precies. Nou, op dit moment zijn we bezig met volle schooltas. Mm-hmm. Dus schooltassen met spullen, schrijverspullen, pennen, schriften, dat soort dingen. Mm-hmm. En dat willen we meerdere keren per jaar gaan doen. Oké. Okay. Dus dit is de eerste stap. Dit is de eerste stap. Dat want na zo dit chuma we denken of we denken de Urwa ook doen. Dus we zoeken jepu ma jepi. Dus nu we beginnen dit chuma en hopelijk komen bij de ouderen. Oké. Okay. Wanneer staat het precies? Want eigenlijk hebben we Biggie al lang gebleven, maar wanneer gaan we precies op het veld? Nou vandaag kunnen gaan we 5 pakketten achterlaten. Ja. Dus eigenlijk ATV, vandaag, ATV. ATV, ja. Dus vier jongeren kan kotek van Spanskorotas. Mm-hmm. Sano Abing, dus dan gaan we het vanaf vandaag gewoon laten lukken. Oké, okay. Maar Sana Samwerk heb je nog aan King Yagri? Nou, King Yagri naam ik Chimati. Eigenlijk allemaal begin ik bij mijn tamat op 30 jaar. Mm-hmm. Is de. Dus dan, mina ga maar altijd bij mij poku. Mm-hmm. Ik heb succes als producer, maar benaderde me vorig jaar van hey, kom ik aan Sangis Ranang. Koop het zijn in wat moro mooi daglicht, tapa moro heel level. Zowel naar een productie, zowel naar een clip. Dus manga maar start, we zijn baka omeyari. En dan zijn er heel veel clips uitgekomen. En nu, we gaan terug in een maatschappij. Wat Usafa Adetino Abite Asan Trang, je weet toch? Is dat we proberen doen. Oké, okay, als producer, je denkt de jongeren. Ano de ook toe mogelijk dat de jongeren kan komen naar jou of met Pugu en zo? Ja, dus if Yusuf was massa op talent, tot en met 15 jaar, 18 jaar, en ik denk dat hey, amasi bo man, tjare waka even man kies van kans in een studio, dan kan je ons gewoon contacten, ATV of MC4 of meet op Instagram, en dat wil ik kan lukken, maar je moet wel talent hebben. Okay. Dus dit man moet fuga fitak je zingen naar Osso, of dit man moet tak bo, jij moet echt gaan zingen, of zij moet echt gaan zingen, of wat met haar talent gaan doen, dan je connect kom. Oké. Okay. Dan laten we het lukken. Oké. Okay. En ook toen aan een sociaal project zijn jullie bezig. Mm-hmm. Dan kan na eerste start in Jagwa. Klopt. De score of de jongeren of een wapje zijn niet. Want ook kwam toen nog verder. Dat ik, misschien dat ik de maas nu denk ik bijvoorbeeld, zeg maar Gersvleit of yeah. Maar Pont Buiten. Dat zijn King Yagri naar elke zaterdag praat pakketje, maar de man nu denk ik ook naar me. Van je vangen op. Dus eigenlijk, we beginnen deze maas, dat heb ik echt van hoe. Zolang je welkom. Dat want ik je van hoe denk dat we toetsen even van dat hey, werkelijk of naar schijn. Is dat weet toch? Mm-hmm. En uno begin naar de moro een zwakke project voor kan dat hey, met desma dat kies van die stimulans van desma tango door. Je weet toch? Maar un e probeer ko zoveel mogelijk mensen tegemoet. Oké. Okay. Sana samenwerken met u naar nu aan trama ook toe met Melvin Stoffel. Want vaak gewoon met je maar in de project voor uno. Melvin Stoffel nou een neef of me. Amand de wa aantal jaren ja. Ik zie, hij doet het goed. En ja, na gewoon even of me. Maar ga maar make to CD to, produce gaman to. En nu amant ik a video fel dus ja. Zo, maar ga maar dit band de. Oké. Meneer Sap, ze hebben speciaal voor de jongeren, want we zijn ook focus op de jongeren. Ze hebben speciaal voor de jongeren. Keihard namens MC Fury en hier ATV. If you speak go met de jongeren, zou dat ook zo zijn look voor jou? Nou, ik wil tegen de jongeren dat ik hoor scoren en ga... Vastigheid naar een boom sani, uno go, weer de naar een sansano de nodig. Isabi, tang ontwikkel is refi, blijf kijken naar nieuwe manieren om beter te worden, slimmer te worden, wijzer te worden. En ja, namens Papiraland, we beginnen binnenkort ook met de kledinglijn hier, wil ik ook dat jullie gaan motiveren om ook zulke stappen te nemen van ondernemen en gewoon je plannen en je talenten te ontwikkelen en naar buiten te brengen. Dus aan jullie. Stay on the right path. Oké, okay, many thanks namens Papiraland. Ja, yeah, man. Lekker verder, ik sta hier nog steeds ATV, MC Vuren en sowieso mogen we morgen varen naar New Style. New Style is nu momenteel uit met een nieuwe project getiteld Speeltoneel.
Amor een nieuw pokoe van een transformatie, maar een nieuw stijl. Maar ik deze maak een videoclip. Ik deze maak een look op een scopus aan een videoclip. En een transformatie is maar een bot of nieuw stijl. Dus sowieso, you, zou dat ook zo zeggen. Hé, dit is een nieuwe van nieuw stijl. Getitel Speeltoneel. Older, I'm all new. Het leven is een speeltoneel. Ieder komt en speelt zijn deel. Geniet jij maar van het leven en geef altijd een goed voorbeeld. Leven is een speeltoneel, ieder komt en speelt zijn deel. Geniet jij maar van het leven, en geef altijd een goed voorbeeld. Leerstof. No me quieres, door libi, zomaar zijn tango voor jou. Yeah!
So we see a video clip no one transformation more new style. Tan follow the moment new new Sunday na SKC kon want sowieso 1 December de mensen toe terug voor de regering ook is eten. Dus tan follow new style op new style page MC Vuren en de kies morgen samen voor de heren van new style. Many thanks en tot de volgende keer. Bye bye MC Vuren zegt me loop nu. De nieuwste, het nieuwste filiaal van Roepram. U hoort het misschien wel, heel veel auto's gaan langs. Dat is omdat we staan aan de ringweg. En ja, het nieuwe filiaal heet Jai Roep. We gaan eventjes kijken, praten, luisteren waarom het Jai Roep heeft. Wat u allemaal hier kunt vinden. En dat u hier ook gewoon echt lekker kan komen. Niet hoeft uit te stappen, door de drive-thru kan gaan. En uw lekkere Roepram roti kan vinden. Ja, het is een gloednieuwe aflevering van What's Up. Dus ik neem u mee op de nieuwe locatie van Jai Roep. We zijn op de nieuwste locatie van Roepram en ik ga beginnen met de naam, want dit is het eerste wat me opviel. Dit is niet gewoon Roepram, het is Jai Roep. Waarom is het Jai Roep, meneer Roepram? Nou, het is, dit gebouw heb ik toevertrouwd aan mijn dochter, jongste dochter. En ik dacht, laat me een beetje gescheiden houden. En zij heeft gezegd, ja, of ik heb ervoor gesteld om dit naam te gebruiken. Het is mijn voornaam. Ik heet Jainanan Roepram. Daar hebben we afgekort Jai Roep. Zo is de naam ontstaan eigenlijk. Voor de mensen die misschien twijfelden als het behoorde tot de keten Roepram, het is gewoon precies hetzelfde. Het is precies hetzelfde. Het is exact de kopie van Roepram. Kopie van Roepram. Nou, Roepram, geen onbekende term. Jullie zijn niet onbekend in de samenleving. Maar ik wil toch even teruggaan. Hoe is Roepram eigenlijk begonnen? Nou, dat is bij mijn moeder en bij mijn ouders begonnen eigenlijk. Mijn vader had een stand, CIS-stand, vroeger was het CIS Centraal Importbedrijf Suriname, dat was CIS. Er waren moeilijke tijden, crisistijden in Suriname, daar waren geen eerste levensbehoeften. Hebben ze CIS-tent gemaakt, de overheid, die gingen importeren. En mijn vader was een van de houder van een CIS-stand en dat was bij Joosje. En daar, Joosje had volgens mij eerder al roti verkocht, de oude Joosje, de naam Joosje. En mensen kwamen daar roti zoeken. En toen zei mijn vader tegen mijn moeder, laten we roti verkopen, want zij was onder de markt. En daar zei vader, ja, dan zijn we bij elkaar, is beter en zo, weet je. En zo gezegd, zo gedaan, mijn moeder is gekomen. Mijn moeder ging thuis koken, dus in grote potten ging zij... vlees koken en brengen naar de winkel per auto. En roti werd wel daar bij Joosje gebakken. Maar naderhand bleek dat het gaat steeds meer. Mijn moeder en vader zei, man, dan ga ik een beetje van die stoven aanleggen, zodat we hier ook kunnen koken bij nood. En overigens had je Fatima Mohammed die ging kip verkopen. Dus hallo, kip vandaag gelijk koken en verkopen. Het ging goed, steeds beter, maar naderhand zei mevrouw Joosje dat we weg moesten, want we waren op huur en zij wou zelf gaan doen. Na een jaar moesten we verhuizen en dat was zo jammerlijk, want je had je klanten gebouwd, opgebouwd en zo, dan moet je weer verhuizen. Toen is mijn vader beland bij Ramdhani, overkant van Hanen. Daar was een klein restaurantje. Maar daar ging het nog harder.
Ja, echt waar. Veel broeden. Moeder deed het goed. Alles, het eten was smakelijk. Het was goed in de smaak gevallen bij de klanten. En zo ging het. Maar daar is het ook hetzelfde lot eigenlijk. En na een jaar, meneer Ramdhani zei, ja, wij gaan het zelf runnen. Dus moesten we weer verhuizen. En daarna heeft mijn vader eentje gevonden waar Touché nu is. Daar was er een barbecue center. Vroeger, heel lang terug, in 1976, 1977, zijn ze daar gegaan. En daar is het nog drukker geworden. Dat ging steeds beter. En inmiddels was ik naar Nederland verhuisd voor mijn studie en zo. En mijn vader, ik heb mijn ouders hier achtergelaten, onafhankelijkheid kwam bij kijken. En zij deden het, maar mijn vader, zijn rijbewijs was ingetrokken. En ik had wel rijbewijs, maar mocht hij niet rijden, want mensen gingen gewoon bellen naar de politie, kijk, die mag rijden en zo. Je hebt jaloerse mensen, hè? Maar oké, ik neem ze niet kwalijk, dat is gewoon, dat is in ons eigenlijk. Dus dat is zo geweest, ben ik, mijn vader vroeg me, kom me helpen, anders gaan de zaken helemaal ten onder en zo, we gaan niet meer kunnen verkopen. Heb ik gedacht, man, laat me mijn ouders toch gaan helpen, ze hebben me zo groot gebracht en zo. En ja, ik was trots op hun ook. Ben ik teruggekomen met mijn vrouw en kind. Het eerste kind van me was geboren in Nederland en met hem ben ik teruggekomen, dat was een jongen. Heb ik mijn vader geholpen, reed ik ze 's morgens naar de rotishop toe. Met eten en al. Nee, daar gingen ze zelf koken, dus daar was alles aangelegd. Zo gedaan. En inmiddels had ik, mijn vader had een busje, begon ik bus te rijden, quatabus. Ja, en toen was er kwartje 2 personen, dus 12 cent per persoon. Ja, ja, maar die 12 cent was ook waardig eigenlijk. Want in deze tijd. Ja, precies. En zo heb ik wat geld gespaard. Inmiddels had mijn vader te Quatta, waar mijn ouderlijke huis was, daar een winkelpand gekocht. Boven woonruimte, beneden winkel. En Chinees was daar, hebben we Chinees weggehaald, ben ik daar beland in de winkel. Maar later ging het niet zo goed, omdat mijn andere broer moest trouwen en hij moest de winkel komen runnen. Dus mijn beurt was voorbij, dus moest ik mijn andere winkel. Dus zo, je weet hoe ze zijn, de opvolgingen. Maar dan is hij nu in de winkel. Ik heb mijn winkel gebouwd aan de Posrijnstraat, dat is Quatta. Een klein winkeltje. Maar het ging niet goed. Mijn moeder zag dat ik heel veel mijn best deed. En het gaat niet, het gaat niet. En op een gegeven moment kwam bij haar aanzoek dat er winkels te huur zijn. En toen vroeg mijn moeder tegen mij, weer, want ik heb er doorgeholpen met alles en al. En ze vond het zo jammer dat het niet goed ging met me. En toen heeft ze mij aangeraden om ook roti te komen verkopen. Mijn vader had inmiddels wat geld gespaard van, hoe noem je het, Touché. Zij hebben gesplitst. Mijn vader is naar kleine hoek Sarabakastraat en Zottebrugstraat gegaan. Hij heeft dat pand gekocht. En ik ben op huur gegaan aan de Wagenwegstraat, overkant van Casa Brata, kleine waar Moksam was, kleine daar. Daar is mijn carrière begonnen. En vandaar, en daar, je weet, vroeger kantoorruimte, notarissen, alles in de buurt, banken. Het liep helemaal als een trein, laten we zo zeggen. Heel goed. Maar ik had lesje geleerd van vader. Hij zei, wil je oppassen, je moet geld sparen. Laat het niet hetzelfde lot met jou gebeuren, dat je telkens moet verhuizen en zo. Ik heb inderdaad gespaard, ik heb mijn huis niet eens gebouwd. Ik heb altijd gespaard voor mijn winkelbedrijf. En ik kreeg aanbod van de dingen, ene makelaar voor Zwartehoevenbrugstraat. Het was van ene meneer inspecteur Spaalburg, Boedel en zo. Die heb ik overgenomen en daar heb ik wel veel roties verkocht. Het ging erg goed tot heden. Ja, en, maar intussen had ik dan 2 winkels, dus Wagenwegstraat en hier. Maar Wagenwegstraat was op huur, moest ik verhuizen, want die mevrouw ging verkopen, het was mevrouw Karajit Singh. En zij wou het gebouw verkopen, maar ze vroeg toen dat hij 3 ton aan mij. Ik zei, ik heb niet zoveel geld, waar ga ik zoveel geld vinden? En dat hele blok, geen erf eigenlijk, je weet, Moksa, dat alleen. Het was duur voor me.
ben ik gaan zoeken in de buurt, heb ik watermolen op straat gevonden, daar was een gebouw afgebrand, heb ik dat perceel gekocht en daar gebouwd, Rotishop Roepraam. En daarna is er spreiding gekomen van Koppenamestraat, Saturnusstraat, Nederland, Waldijkstraat momenteel ook. Zo is het gebeurd. Maar later kreeg ik wel problemen met de naamgebruik en zo. Vandaar dat we nu een wijziging inbrengen. Want familie zijn, ja, ze willen allemaal de naam gebruiken. En het is moeilijk. Dus dan ben ik begonnen met andere namen, mijn dochters andere naam, zodat zonen en dochter niet in elkaar. Want ik heb het meegemaakt, dus dan wil ik mijn kinderen dat niet overlaten. Ik los het helemaal op voor ze. Nou, hele lieve vader, hele lieve ja, vader dankjewel. Bent u. En u ziet het nou, hard werken, ja. U heeft zoveel gedaan en na, u zei 50 jaar of zo, 40 jaar? 55 jaar met mijn moeder samen, ja. Is het nu zover, de nieuwe locatie hier aan de Ringweg? Maar we hebben geduld, dus we doen het rustig aan. We haasten niet. Kijk, als je haastig te werk gaat, ga je kwaliteit achteruit. Je moet het goed doen en dan, daarmee ben ik bezig. Ik doe, als de ene al begint te draaien, kijk ik de andere misschien. Maar nu is het leven ook kort geworden, dus nu draag ik over aan mijn kinderen. Laat ze het maar runnen, als ik er niet ben, kunnen ze verder gaan. Helemaal goed, u heeft het zo lang gedaan en ik denk dat ze zeker wel die wijsheid van u kunnen overnemen. Zeker, 100%. Nou, voor de mensen die misschien zijn langsgereden en dachten, Jai Roep, wat is dit? Het is eigenlijk gewoon hetzelfde, het valt onder dezelfde keten. Zijn er nieuwe dingen of andere dingen hier? Nee, bijna nagenoeg niet. Boven zijn we bezig met een dining room, maar in verband met COVID-regels en zo mogen we nog niet laten eten, dus hier zitten laten eten. Dan hebben we dat zo nagelaten, dus later gaan we wel reclame maken dat we boven overgaan als een dining room. Dan kunnen we daar met verschillende items kopen, maar wel met Surinaamse en Hindoestaanse eten. Wat zo al? We willen vis hebben, we willen kwee-kwee hebben, we willen misschien schapenvlees hebben. Dus echt anders en we willen ook de gele ertendaal en die oerdieke daal met choga en zo, weet je. Want ik heb in de tijd aan de watermolen boven verkocht en het ging aardig. Maar ik moest het sluiten omdat mijn arbeiders vervelend deden daarboven. Je moet goede arbeiders, manager is zoek eigenlijk. Dus je moet goede managers hebben en mensen denken alleen aan je geld eigenlijk. Ze denken niet dat, laat me een carrière bouwen, laat me zelf iets bouwen, laat me hoger gaan bij Roepraam en dan kunnen zij ook genieten. In ieder geval, we moeten sowieso wachten op de dining room, maar voor nu kunnen de mensen hier komen en gewoon de normale dingen vinden. Het mooie is dat jullie ook een drive-thru hebben, wat makkelijker is. Tegenwoordig is het een must eigenlijk, drive-thru. Je kan zonder drive-thru niet eigenlijk. Dus je moet creëren dat je een drive-thru hebt. Watermolenstraat heb ik niet, ik heb er zo spijt van, maar er is geen ruimte. Maar de andere locaties van me zie je wel dat ik een drive-thru heb. Pad van Marika. Koppenamestraat, Saturnusstraat, deze. Dus ik denk dat de mensen tevreden zullen zijn. Denk ik zeker ook, omdat het natuurlijk ook veel sneller gaat. Nou, het leuke dat ik dus hier zie, is dat jullie ook ijscream en koffie verkopen. Ja, dus kijk, tegenwoordig wil men ijscream na het eten een beetje afkoelen. Hè? Want het is heet, eet roti met peper. Dat is een beetje afkoelen, dus hebben we ook aan gedacht. Koffie zoeken ze ook tegenwoordig. Ja, iedereen drinkt koffie als het ware. Maar het moet wel gepromoot worden een beetje. Ja. Dus daarvoor. Als de mensen hier zijn gekomen om hun roti te kopen, te eten, mogen ze ook gewoon een ijsje eten. Ijsje komen halen. Of anders ook gewoon lekker komen om alleen een ijsje te halen. Precies. Ja, dat is geen probleem. Dus daarvoor zijn we er. Nou, en dan voordat we dus de mensen gaan vertellen wat de openingstijden van hier zijn, heb ik begrepen dat jullie een fantastische keuken hebben en dat een heleboel dingen machinaal gedaan worden hier. Ja. Kijk, ik ben een beetje technisch ingericht, laat me zo zeggen. Ik blijf ondernemen, ik blijf kijken wat ik machinaal kan doen, wat ik beter kan doen. Dus ik blijf werken aan mijn kwaliteit. En arbeiders, tegenwoordig heb je, ja, je hebt arbeiders, maar de kwaliteit lag wensen aan zich. Dus we moeten toch met machine. Ik kan één ding zeggen, machine is up to date. Maar een arbeider gaat bellen en zeggen, hey, meneer Roepra, ik kom vandaag niet. Ja. Dat zit je ermee. Maar dan hebben we gecreëerd een rotirolmachine. We hebben mixers,
die de gele erwten fijn malt en zo. We hebben aardappelschilmachine, we hebben knoflookschilmachine. Friteusjes zijn er voor patat en zo. Dus zo'n beetje, straks ga ik jullie laten zien. Nou, helemaal goed. Ik ben helemaal enthousiast om te kijken, om te proeven natuurlijk. Ja. En ik denk de mensen thuis ook, als je ze even vertelt wanneer jullie open zijn en wanneer ze langs kunnen komen. Nou, we zijn maandag tot en met zondag open, ook op de zondag en feestdagen. Van 8 tot 11 uur 's avonds zijn we voor het publiek open. Als de mensen misschien maar thuis zijn? Even nu met COVID-regels zijn we tot 8 uur open. Natuurlijk, daarmee moeten we rekening houden. En als de mensen thuis zijn en van tevoren willen bestellen, kan dat ook? Telefonisch, ja. Telefonisch kan je bellen en dan haal je de eten op. In de andere winkels zijn we al bezig met delivery. Dat komt hier ook misschien later. Dus laat me een beetje inwerken. En dan kan ik misschien een paar boys hier brengen en die kunnen leveren ook. Dus dan kan je thuis lekker zitten tv kijken en je eten komt. Nou, dat is wat eigenlijk iedereen weer. Ja. Nou, we moeten met de tijd meegaan. Hè. We moeten een beetje de modernisatie meenemen. Prima, helemaal goed. Natuurlijk, de meeste mensen, Surinamers, houden van, je weet toch wanneer die roti kip of die kip, die masala dox is gemaakt op die chula. Kunnen we dezelfde smaak verwachten hier? Jawel, 100%. Want ik maak mijn masala zelf. Ik ben een molenaar ook. Een molenaar? Ik maal het zelf eigenlijk. Dus ik rooster en dan bij elkaar allerlei en dan maal ik echt. Dat is een verrassing, dat had ik niet verwacht. Nou, meneer Roepram. We kopen niet in de handel, we maken zelf, we kopen de specerijen en dan maken we zelf, we roosteren ze en dan maak ik. Ik ben erachter. Nou, dan weten we dat dat kwaliteit is. Dan weten we dat dat kwaliteit is. Dank u wel. 100% daarom, vandaar zult u wel opgemerkt hebben dat al die filialen bijna hetzelfde smaak hebben. Het verschil, het enige verschil waarin het zit, is iemand die het kookt, de handen eigenlijk. Je hebt hier een andere persoon, daar een andere persoon. Dat scheelt een beetje. Ik heb mijn primix gemaakt zodat het niet scheelt. Het moet hetzelfde zijn. Hetzelfde zijn. Dus bij elk filiaal van Roepram moet je eigenlijk dezelfde smaak proeven. Nou, meneer Roepram, heel hartelijk dank. We gaan nog eventjes kijken. En we wensen u heel veel succes ook op deze locatie, maar natuurlijk met de hele business. Dank u wel. Jullie allemaal bedankt. En mijn klanten ook, toekomstige klanten, iedereen bedankt. De vertrouwen wat ze in me hebben, dat is heel belangrijk. Het is heel lang al, het is een menslief als het ware. En de kleine tot de grootste, die houden van Roepram. Ik probeer altijd kwaliteit. Het kan soms misgaan en zo, maar ik weet niet. Maar ik werk met mensen, dat kan wel. Mijn verontschuldiging daarvoor als iemand het mee heeft gemaakt. Maar we proberen het beste van te maken. Daar vertrouwen we ook op en we hopen dat we nog heel lang van Roepram mogen genieten. Zeker wel, het hangt van mijn kinderen nu af. Ik ben er, zolang ik er ben, is de motor er wel. Dus ik ben mobiel, ik ga alle zaken eventjes kijken. Hoe doen ze het? Gaat het goed? Wanneer de verkoop laag gaat, ga ik onderzoeken wat is aan de hand. Hebben jullie goed gehandeld? Personeel moet goed zijn, vriendelijk zijn. Dan pas ga je verkopen. Je moet goede dingen hebben. Je moet goede locatie, goede eten, kwantiteit, kwaliteit. Al die soort moet je acht nemen. En dan wordt het een succes.
En bij Jairoop, op de hoek van de Ringweg en de Boerbuiten, bent u dus natuurlijk terecht voor al uw heerlijke roti's, masala gerechten en natuurlijk nog veel meer. Ja, zoals een lekkere koffie of een heerlijk ijsje. Nou, het nieuwe filiaal van Roepram, dat heet Jairoop. En die is elke dag open van 8 uur 's morgens tot 11 uur 's avonds in verband met COVID-19 en de avondklok, dus tot 8 uur 's avonds. Maar hou natuurlijk hun social media in de gaten, want dan kan je dus ook weten wanneer ze weer open zijn en ook, wat meneer Roepram ons vertelde, wanneer ze boven hun dining room zullen openen. Nou, met meer dan 40 jaar ervaring is Roti van Roep nog steeds goed. Trendsetter voor betaalbaar rijplezier. Bij elke aankoop ontvangt u een extra korting. Wij hebben de voordeligste rentecalculatie. Verder zijn onze prijzen geen misleidende prijzen. Ook zorgen wij voor een snelle afhandeling. Dus calculeer en haal de meeste voordelen bij ons. Haal uw droomauto vandaag nog bij Pan American Motors. En natuurlijk kan je ook deze week weer meedoen aan onze WhatsApp prijsvraag. En als je goed hebt gekeken naar deze aflevering, denk ik dat je dus ook het antwoord op de prijsvraag van deze week kent. De prijsvraag van deze week die luidt als volgt. Uit welk land is roti origineel afkomstig? Is dat A uit China, B uit India of C uit Afrika? Als je het juiste antwoord kent op deze vraag, dan sms je de letter van het juiste antwoord, dus letter A, letter B of letter C, naar het nummer 83x7288. En als je het juiste antwoord hebt ge-sms'd en als jouw nummer wordt uitgekozen als zijn het winnend nummer, dan kom je in aanmerking voor een heel leuk prijzenpakket. Daarin vind je dus prijzen van onze sponsoren. Denk maar aan prijzen van DTS, prijzen van Ilsa Baudelori, prijzen gesponsord door ATV en natuurlijk ook prijzen gesponsord door Basic One. Are you ready? Ready for the number one soup in Suriname? Sa City Soap, sa lekker soap, Nyonya soup we aye. Mama noodle, sa City Soap, Mama noodle, sa lekker soap, no. Mama noodle. Also for craft of the soap, Mama noodle. Are you any kanyame? Mama noodle, sa City Soap, Mama noodle. Oma se filope, Mama noodle. Tanta se filope, Mama noodle. Hala sama lope, Mama noodle. Pan American Motors, de trendsetter voor betaalbaar rijplezier. Bij elke aankoop ontvangt u een extra korting. Wij hebben de voordeligste rentecalculatie. Verder zijn onze prijzen geen misleidende prijzen. Ook zorgen wij voor een snelle afhandeling. Dus calculeer en haal de meeste voordelen bij ons. Haal uw droomauto vandaag nog bij Pan American Motors. I know you root for you go and go down. Ya basi eh, is it one? Ya basi ba, it's me. Adi shefi, adi smamke. Say a drink, is it one? A cracker and a platter. Adi simudrini, so you drink. Young and old, romance and
Zo, zoetjes aan, zijn we gekomen aan het einde van deze aflevering van What's Up. Ik hoop dat je hebt genoten. Ja, want je hebt gezien dat bij Jai Roop is dus eigenlijk een beetje, ik zal niet zeggen de nieuwe naam van Roop Ram, maar wel de naam van het nieuwe filiaal van Roop Ram. En ze staan dus op de hoek van de Boerbuitenweg en de Ringweg. Nou, ik moet zeggen, de plek ziet er fantastisch uit. We hebben ook lekker rolletjes kunnen eten en het smaakte goed. Dus advies, vooral de mensen van Noord, check ze gewoon even, weet je. Ga even genieten van de sfeer, van de ambiance daar, want het is zeker wel aan te raden. Nou, volgende week zijn we er weer met een hele nieuwe aflevering. En dan hebben we ook een hele leuke verrassing voor jou. Want dan heb ik niet een gast, want ik zou zeggen een gast, maar dan heb ik gasten. Dus ik hoop dat je volgende week om 8:00 weer kijkt naar een nieuwe aflevering van What's Up. Je weet dat als je in ons programma wil komen, als je je item, je winkel of een nieuw product wil promoten, dat je ons dus kan contacten. En dat kan je doen door te bellen op het nummer 40-24-25. Je kan ons ook een e-mail sturen en dat doe je op het e-mailadres whatsup@atv.sr. Vergeet niet om onze Facebookpagina te liken. Dat is dus de Facebookpagina van What's Up. Want daar vind je dus de laatste informatie over het programma. En daar kan je ons ook wel contacten hoor. Want mijn collega's die gaan je zeker antwoorden als jij een berichtje stuurt. Heb je deze aflevering gemist? Geen nood. Dan kan je kijken naar de herhaling. En dat is op de vrijdag om 2:30 middags wederom op ATV 12.1. Nou, alles is een beetje anders nu met COVID. Ja, we moeten rekening houden met alle maatregelen. Weet je, trek je mondkap op, vooral als je op plekken komt waar er veel mensen zijn. Zorg ervoor dat je, weet je, op afstand blijft van mensen. Zorg ervoor dat je regelmatig je handen wast en sanitize. Want zo alleen kunnen we weer gaan naar wat een beetje normaal voelt voor ons. En ik heb het in de intro gezegd, straks is het de feestmaand. Iedereen wil een beetje gezellig doen. Iedereen wil een beetje uitgaan. Iedereen wil een beetje feesten. Maar als de cijfers zo blijven stijgen, nou, dan weet ik niet als dat mogelijk is. Dus laten we gewoon samen eraan werken. Laten we gewoon samen proberen om het een beetje onder controle te krijgen. Want dan kunnen we misschien wel, je weet toch, een leuke december tegemoet zien. Of zo. Ik vond het in ieder geval weer fantastisch dat u heeft gekeken. Ik zei het al, volgende week zijn we er weer met een gloednieuwe aflevering. Mijn naam is Cheryl van Eer. Voor vandaag groet ik en ik zeg tot de volgende keer. Doei doei! What's up?